Goeiedag, mijn naam is Hendrik Hannema. Ik ben dichter. Ik heb een Fries en Nederlandstalige debuut-dichtbundel maken. En die heet Mijn moeder is nog maagd. En de ondertitel is Wereldheerschappij komt eraan. Dit is de eerste dichtbundel in de vorm van een contract en gaat over macht, vrouwen en jild, maar vooral macht en de ontworsteling van het been onder memmenfiguur. Het is een werk vol pervasieve positiviteit, totale verwarring en onverwachte grutskiet. Het is een chroniek van mijn overleven als dichter, waarin nooit duidelijk wordt wie vreder is, de wereld of de dichter. Mijn moeder is nog maagd. Ik heb één obsessie in mijn leven: macht, vrouwen en geld. Een heilige drie-eenheid om de liefde van mijn moeder te garanderen. Mijn moeder is nog maagd. En ze houdt van de Heilige Geest. En daar komt geen hypocrisie bij kijken, want mijn moeder wordt niet gehinderd door hypocrisie. Mijn moeder is nog maagd. Ik wil wereldheerschappij. Om mij te beschermen tegen de wreedheid van mijn moeder. Toen ik een zoon was, vroeg ik haar: Mama, mag ik seks hebben voor het huwelijk? Waarop mijn moeder met heilige overtuiging antwoordde: absoluut niet. Mijn moeder is nog maagd. Zelf was ze zwanger voordat ze was getrouwd. Maar mijn moeder is niet hypocriet. En mijn moeder is nog maagd. Julius Caesar zei: de ergste vijand vindt men daar waar men hem het laatst verwacht. Mijn moeder is hier het levende bewijs van. Julius Caesar had gelijk. Mijn moeder is nog maagd. Hoe wordt later eerder? Hoe wordt vroeger heden? Hoe wordt reïncarnatie herinneren? Hoe wordt historie bewustzijn? De vader, wiens wakend oog nimmer slaapt. De zoon, wiens toren van licht geen treden kent. De Heilige Geest, wiens getuige een lange adem is. De keizer is een mens, zeggen ze in Rome. Ik ben echter miskend. Maar deze belijdenis betekent niets. Dat kan zelfs God in al zijn toren erkennen. Mijn troon is daar waar een dichter aan het bewind is. Het Romeinse Rijk is nooit gevallen. Lang leve de keizer. Ik zou mijn moeder met niemand willen ruilen. Dit volgende gedicht heet Wereldheerschappij. In het Friesk Broodheerschappij. Het zal voor een soort van jem zonder twijfel een grote teleurstelling wezen, maar ik stop je. Mijn wraadheerschappij. Van het bed komen, haat. Ik word toch net serieus nomen. Jem, leidje, mi, alleger, uit. Haat, onder de douche. Ik twijfel je er net aan of ik het ken, haat, bij het moon zitten. Ik twijfel eraan of ik het wel wil, haat, bij de koffie. Wraadheerschappij wordt mijn ondergang, haat, in het nijs. Als wraadheerschappij mijn opdracht is, dan vertrouw ik erop dat het mij financieel en net andersom, haat, op stritten. Ik ga het grut aanpakken, stopje, haat, in de sauna. Ik ga me op mijn poëzie storten, haat, in de supermarkt. Ik wil alleen nog wraadheerschappij als het wier is, haat, in de riegen, voor de kassa. Ik had nog wel op mijn cv staan onder hobby's, wraadheerschappij. Ontnota maar het gewenste resultaat.
Ik word nergens oornomen. Genghis Khan, Alexander de Grote, Napoleon en Hendrik hebben één ding gemeen. Ze komen alweer uit de provincie. Veganistische spareribs binnen heerlijk. Het uitdagende is het vangen van de veganist. In theorie is het mogelijk de hele wereld te veroveren in 100 dagen. Ik ben het net waardig om leefde te krijgen, maar als ik geen leefde krijgen kan men me op zijn minst vrezen. Ik ben een comediale cultuurbarbaar op weg naar een monarchale wereldheerschappij. Ik ben beter als Henk Lichterade, omdat de vrouwen die mij aanwijzen, kreezer binnen als de vrouwen die hem aanwijzen. Ik ben er wist van dat ik het volgende net van mijn mem sismooi. Ik ben creatiever als God. Egonomie, dat is de leer van het ego. Ik ben een feminist. Ik vind dat vrouwen volslagen vrijheid hebben moeten om 6 of meer bijeen te krijgen. Als dat net bij wet regelen wordt, dan begin ik mijn eigen bevolkingspolitiek. De Sangria Familia is een kerk in Spanje, des nuchter naar binnen giest en dronken weer uitkomst. Als zegt je een espresso's thuis drinkst, bist er wist van dat je genoeg koffiehand hast. Jezus wie een beroepsautist, sa heid, sa zoon. Het mooie ontdremen is dat ze net binnen. Kens gewoon keepje was zo worst. Het wordt toch net bezorgen. God is deer, maar dan on steroids. Hoe meer oppositie, hoe meer glorie. Ik wil dat de leefde oerwinnen zal, maar als dat net slaget, dan word ik obstinaat. Als maar lang genoeg autisme hast, wist er vanzelfs goed in. Na mijn optreden ben ik altijd ontzettend zenuwachtig. Mijn mem is nog faam. Wat is dien talent? Ik hoeg net naar de top. Ik ben de berg. Hendrik, dubbele punt. Ken je dat daar onbegrip? Als het wanhopig genoeg bist, dan vies vanzelfs een oplossing. Hendrikje, dat is een tietwoord. Acties op zo'n superieure wijze uitvieren, dat het grenst om perfectie, maar altijd geweldige resultaten. En dit wie een vraag in persoon aan Hare Excellentie Hennis Plasgaard, doet iets minister van Defensie. Excellentie, wanneer is er een mooi rindooi voor toekomstige generaals? En stel dat je ook consigliere bent, dat is rechterhand voor de maffia. Als mensen dan vraag je wat voor werk als dost, zoals conciërge. Dan kun je achteraf altijd beroepen dat mensen het verkeerd verstaan hebben. Het voordeel van omsingelen wijzen is dat je in alle richtingen onvallen kunt. Ik wil net begrepen worden, maar onthouden. Een creatieve bureaucraat wint het altijd van een politicus of een generaal. En het slimste wat er barre kan, is dat ik serieus genomen word. Tegen dank.